Na zo'n wedstrijden had Heerenveen 4 punten en stiert ermee op het laatste plak. De ploeg van Harry Sinkgraven scoorde er nog maar 6 en kregen al 14 in. Daarmee is de start toch wel wat teleurstellend. Als je me van tevoren had gevraagd, dan had ik Twente eigenlijk getipt als favoriet. En ik had onszelf ingeschaald een beetje in de middenmoot. Nou goed, dat is nu nog niet zo. Maar ik denk wel dat als ik naar onze ploeg kijk, het gaat steeds iets beter. Aan Waas die waard er verrassend leaguespelers in koprenner ADO Den Haag. Het waard 1-1. Je hebt won van Twente, leaguespelers in ADO en dat binnen beide koprenners. Ja, klopt. Ja, apart. Maar tegen Utrecht hadden we de tweede helft ook goed gespeeld. Uitwedstrijd. En als we dat volhielden thuis, dat deden we ook. Maar ja, dan verlies je weer door zo'n kutdoelpunt. Het bewuste 10-doelpunt zorgen voor de 4e nederlaag op Riegen. Zelf scoren, dat is vooral een probleem. Dat is natuurlijk niet het enige probleem. Er zijn natuurlijk heel veel dingen die verbeterd moeten worden. Als je kijkt naar dit project, alles moet eigenlijk omhoog. De vaardigheid, het inzicht, ja, eigenlijk heel veel dingen. Maar goed, je moet natuurlijk ergens beginnen. En we zijn uiteraard begonnen om de verenigde organisatie goed voor elkaar te krijgen. Als je praat over tactische zaken. Als je praat over technische zaken, ja, dan probeer je de basistechniek te verbeteren. Dus de passing te verbeteren. Nou, eigenlijk de algemene dingen. Want eigenlijk moet alles op een hoger niveau. In een aantal wedstrijden verleer Heerenveen toch dat ze net scherp begonnen. En als je dan boven dat moeite hebt zelf de kansen te benutten, dan is het wel heel dreig om punten te halen. Ja, ik denk dat we ook veel moeite hebben gehad met scoren. In de eerste wedstrijd hebben we gelijk 3 doelpunten gemaakt. Nou ja, dat is wel ook een beetje uit standaard situaties. Maar we creëerden toen wel kansen. En in sommige wedstrijden is dat ook wel een beetje lastig gebleken. Echt om goede kansen te creëren, om ook te kunnen scoren. Dus, en dan ben je al eigenlijk verplicht om de 0 achterin te houden. Wil je ook nog gewoon in ieder geval niet verliezen van je tegenstander. Dus, En die 0 houden, dat is ontnood nog net slagen. Maar voortspelen worden ze eens echt nooit. 5 keer op Riegen een nederlaag. Dat docht echt wat mijn ploeg. Ja, dat doet wel wat. Ja. Iedereen baalt er natuurlijk van. Maar ja, wat doe je eraan? Je moet gewoon weer knakken voor de volgende partij. En tegen Utrecht ging het weer goed, tweede helft. En toen thuis hier tegen Utrecht ging het goed. Maar ja, dan krijg je klote doelpunt tegen. En tegen ADO ging het ook weer goed. We moeten zorgen dat we gewoon goed aan de wedstrijd beginnen. En als we dan met z'n allen compact spelen en dat ook gewoon vanaf het begin opbrengen. En ook niet alleen maar in de tweede helft bijvoorbeeld goed gaan voetballen. Maar gewoon vanaf de eerste helft al. Dan moeten we nog wat punten gaan pakken straks, denk ik. Marleen Wissink wie tolde hier keeper bij de topclub in Duitsland Frankfurt. Zij zocht deze vooral divisie als een wichtige internationale stap. Ja, een inhaalslag gaat altijd met horten en stoten. Dus een stukje omhoog, misschien wel 2 stappen omhoog, eentje weer omlaag. Maar er zit in ieder geval progressie in en dat is heel belangrijk. En ik denk dat belangrijk is dat we kleine stapjes maken en dat we dan omhoog gaan. En dat is het doel, ook met de eredivisie, om de aansluiting te krijgen met de Europese top. En ik denk dat we op de goede weg zijn. We hebben ons als doelstelling eigenlijk gezegd van we moeten zorgen dat die meiden beter gaan voetballen, beter leren voetballen en situaties herkennen en nou ja, goed, vaardigheid vergroten. De stand op de ranglijst is wel belangrijk, maar is ondergeschikt aan het andere doel. Want we willen zorgen dat ze veel beter worden. En we hebben een jonge groep, dus daar moeten we geduld mee hebben. Je staat voorlopig nog op het 6e plak, maar hoe ziet het eruit? Nou, er komt wel verandering in. Je ziet steeds meer stappen, een lijn erin. En ja, op het begin was het ook nog even wennen, maar we zijn gewoon een goed team bij elkaar en dat komt wel. Het is gewoon even geduld hebben, want die prestaties die komen. Ja, die komen zeker.